Oké, speciaal voor Internationale Vrouwendag. Ehm, ik heb gisteren net een nieuwe mantra geleerd en toen dacht ik, die past perfect bij vandaag. En ik was hem net al lekker aan het zingen en ik dacht, weet je wat, ik neem een filmpje op voor alle andere vrouwen. En dat we maar fijn in onze kracht mogen staan vandaag. En vanaf vandaag misschien wel gewoon. Oké, dus de tekst Jai Shri Ma, Kali Kali Ma, Jai Shri Ma, Anandama Durga Devi Jagadambe Shri Ma. Jai Shri Ma,
Dankjewel voor